Goedendag en welkom bij het COVID-19-journaal voor vandaag, zondag 28 maart. In deze aflevering van het journaal laten we epidemioloog Dr. Ingrid Krishnadat aan het woord. Middels een presentatie laat de epidemioloog zien hoe het staat met de COVID-situatie vanaf zijn intrede in Suriname vorig jaar. Ook laat zij zien hoe belangrijk het is om je te laten vaccineren. Goedendag, dames en heren. Dit is een beeld van COVID-vrij Suriname, februari 2020. U ziet, de gemeenschap van Suriname wordt weergegeven in deze bevolkingspyramide. En de geschatte bevolking is 586.634. Een bevolkingspyramide is misschien niet zo bekend bij vele mensen. Maar het zijn eigenlijk staven van het aantal mensen per leeftijdsgroep in de vorm van een torentje. Dus in deze piramide zien we dat onze bevolking voornamelijk bestaat uit jongere mensen. En dat hoe ouder we worden na de 60, dan wordt het eigenlijk veel en veel en veel en veel dunner. Jammer genoeg dus leven we naar het schijnt toch niet zo lang in Suriname. Maar goed, dit is dus het beeld van Suriname. Heel happy, heel mooi, februari 2020. Nu, wat gebeurt er 13 maart 2020? Corona. Virus komt in Suriname. Die hele bevolking, die hele toren wordt bedreigd. U ziet eigenlijk hoe dat virus binnenkomt. Jullie hebben allemaal op het nieuws gehoord hoe de eerste gevallen zijn geweest. En ook de eerste overledene, een meneer over de 60 jaar. Dat hebben we allemaal gevolgd in het nieuws en we zijn daar heel bekend mee. Maar daarna ging het dus verder. We kregen steeds meer en meer en meer gevallen. Dus hoe zagen die gevallen er nou uit ten opzichte van de populatie? Laten we dat even bekijken hier op dit plaatje. We zien aan de ene kant links de populatie zoals hij is. We zien dat het virus komt in het land. En we zien dat in de verschillende groepen dat de verdeling van het virus eigenlijk pas na je 30ste een beetje erop begint te lijken. En wat zien we ook, want we zien aan de rechterkant hoeveel mensen zijn geïsoleerd en hoeveel mensen zijn opgenomen, dat de puntjes voor opname steeds groter worden in de oudere mensen. Vanaf 55 naar 60 plus zien we eigenlijk dat het rode stuk binnen die mensen veel en veel groter is. Onder de 20 of onder de 25 of onder de 30 zelf lijkt het alsof er minder gevallen zijn. Maar we weten dat corona een hele hoop mensen besmet zonder dat ze het merken. En dat was in ieder geval met de varianten die toen rondvlogen vaker zo bij jonge mensen. Dus er kunnen heel wat jonge mensen ook ziek zijn geweest, net zoals de piramide eruit ziet. Maar ze zijn nooit gekomen naar het ziekenhuis, ze zijn nooit gekomen ergens. Dus we weten niet of ze ziek zijn geworden, we hebben ze niet gediagnosticeerd, we hebben ze niet getest. Maar in ieder geval is er wel een onderzoek geweest waarin we een aantal mensen hebben getest op antistoffen. En dan leek het wel alsof 15% ongeveer van de Surinaamse gemeenschap dwars door iedereen een beetje COVID had gehad. En dat was niet zo in de cijfers van de mensen die positief zijn getest. Dus al die mensen die geïsoleerd werden, die werden dus apart gezet in het Wanica ziekenhuis. En waarom gebeurde dat? Zodat die mensen geen andere mensen besmetten. Dat was het idee en daardoor hebben we eigenlijk veel mensen kunnen behoeden van ziek worden. Waarom deed men dat eigenlijk in de vorige periode? We gingen erop uit om mensen tegen ziekte en tegen besmetting te beschermen. Als we kijken naar de ernst van de ziekte per 1000 inwoners van Suriname, dus op elke 1000 mensen die er zijn, dan zien we dat op de duizend mensen die ouder zijn, dus bijvoorbeeld 1060-plussers, 1070-plussers, dat het percentage groter wordt. Bijvoorbeeld, hoe lager men is, hoe jonger men is, dan is het percentage in die bevolkingsgroep kleiner. Dus de ziektelast van COVID is voornamelijk bij ouderen. Dat hebben we duidelijk gezien. Onze focus, jullie hebben allemaal vaker misschien gehoord van flattening the curve. Flattening the curve, wat is nou een curve? In Suriname hebben we niet zoveel golven, we hebben geen zee.
Maar als je hebt, kan een hoge golf hebben en een lage golf. In een hoge golf heb je veel tegelijk en in een lage golf heb je minder. En die flattening, de curve, of het vlak maken van die curve, was de bedoeling om het effect van die COVID op een kleiner, uitgespreider, uitgestrekter aantal mensen hebben in de plaats van een hele hoop tegelijk. Dus zou het dat je als ik ben praat die snel en als ik ben praat die lek van ik ben niet alles maar als ik na een moment of wat shot die sting. Dus we pot de maatregel met des man als ik allemaal na wang des man moet ik tien op met dat ik kan lukken ding. Want dat kan ook 20 met tegelijk en dat kan ook eens maar noemen. Dat maakt we pot alle de maatregelen, we pot alle de zani. En dat als een focus voor een COVID-bestrijding. Maakt nog alles maar ziek naar wang, alles maar moet ziek. Tien op. Maar wel ziek. En Saoshi, de Orusba, is ziek maar gevoel. Dat zei ik zo, if we niet doen niks. If we niet pot lockdown, if we niet pot maatregelen. Alles maar is ziek naar wang. En a kondre sa op na zee, naar Brazilië, dat pe desma effetti, desma ne hoorn en schreef allemaal na maatregel. Soms, dus om en sa ni epsa, en even luku sa epsa drape, ala de morgen na morgen sma is ziek, desma is ziek allemaal na wang. Dus de maatregelen in Brazilië zijn niet zo ferm. En we zien daar een fikse stijging aan gevallen. Een stijging aan gevallen die wij in Suriname hebben voorkomen door quarantaine, isolatie en andere maatregelen. Kijken we verder, wat zouden geen maatregelen zijn? Dan kunnen we gewoon naar foto's kijken van Brazilië. Linksboven zie je de mensen gezellig borrelen, zonder masker allemaal. Rechts zie je het ziekenhuis helemaal vol. Dit wat u rechts ziet is niet de isolatie. Faciliteit zoals men in Suriname ziet, maar een ziekenhuis. Die mensen hebben daar zoveel zieken dat ze hun ziekenhuizen zo moeten opzetten met muurtjes. En rechts, linksonder ziet u dus weer de lijkenkist en rechtsonder de begraafplaats met de vele kruisjes. Dat is wat ons voorlopig bespaard is gebleven. Doen we wel maatregelen, toch? Zoals er werden gedaan in Suriname, Frans-Guyana, etc. Dat zie je in een toename van gevallen en dan zeggen we help, wat gebeurt? Lockdown, Mohana, allerlei soorten maatregelen worden getroffen en de golf gaat omlaag en de mensen zijn niet meer allemaal in het ziekenhuis. Dus dat hebben we tot nu toe mooi kunnen doen. Gaan we het nog steeds kunnen doen. De maatregelen zoals isolatie, Mohana, lockdown of avondklok, geen feesten, geen schamenscholing, hebben er tot nu toe voor gezorgd dat ano alles maar bij ziek na one momenti. Pok tienzo na tienzo des mij ziek. Maar no na one momenti. Want adatra no kan luku tiens ma na wang, twintig ma na wang. Zo once ma kan luku. En una ap duizend datra, una ap tienzo datra no mo. Oké. Maar oké, okay, u bepot maatregel wel, maar toch sma bij ziek en sma dit. Dus, met eigen niet. Allemaal om kan lukken, maar ik ben lukken op 10 en op 10 zo. En omdat ik het takken op 10 zo, dat is mij dit toch. Dus, als je kijkt naar het plaatje, dit is massa ben dit. Zo maar naar dit massa ben dit. Dus massa is dit morgen naar de 60 plus, 70 plus, 80 plus naar de 90 plus. Dan dat op een morgen last. Dat we dat ziekte last, terf de last, een last de morgen op dit massa dat die. Nou, we hebben wat drammaatregel. We hebben vaccinatie. Vaccinatie kon als ranang. Als je teka spoiti, ik kan zorgen dat je dit. Als je teka spoiti, dat je je desma. Dus mensen, vaccineer. Maar soma moest vaccineer. En ook kan vaccineer alles maar naar wang. We kan vaccineer alles maar naar wang. Maar alles maar naar wang. Na mogelijk 900.000 vaccins moest abi. Zo, een moment die is ranam bij 75.000. Morgen minder dan 10% zou ons abi. Dus we moeten lukken boem zullen we vaccineren. Want we moeten vaccineren boem.
voor een goede impact op de pandemie, net na Biggie Siki, na je grom tapu, vaccin en jippie. Het moet uitmaken om de ziektelast op het zorgsysteem te verminderen. En moest mek desma sama sa siki na wang, mek desma no siki moro da desma ne kona atoso. Desma ne dede. En suma na desma sa dede usorigba na de moro uruwang. We luku jabaka na links ik kan zien sumai siki en na rechts je zie sumai dede. Na de semsma de moro uruwang. Dus om ons luku de uruwang. Dus even luku onderzoek naar sranang. Dus maar ze hebben ziekigbaas aan de dede. Dus de kon man de onderzoeken. De luku zijn een relatie. Dus suma et dede moro leka trawang. Da, even de eerlijk, tap alle leeftijd want was maar kan dede. Maar toch, zoals mij dede moro leka trawang. En die mensen tussen 40 en 50 jaar, ten opzichte van andere leeftijdsgroepen, werden minder vaak ernstig ziek en gingen ook minder vaak dood. Dus vergeleken van 40, van 50 tot 60 jaar, en vergeleken tot 40 tot 50 jaar, dus maar ben dit semfasie. Maar heb ik een loekoe, dus maar 60 tot 70 jaar, weer vergeleken dan naar 40, 50 jaar, 3,5 maal. Dus maar dit is, en heb ik een loekoe 70 naar 80, weer vergeleken 40 naar 50. 12 maal, dus mijn derde borrel voor Issy. En ik wil ook 80 tot 90, weer vergelijk 40 naar 50. 25 maal, dus mijn derde. Dus de sma, om ons loeken, dus mijn boom, om ons beschermen, dus sma. De sma dat ik koïna atoso, dus sma dat ik mek asa moeilijk. Dus vaccineer slim, vaccineer naar koni. Vaccineer de mensen die eerst de zorg in stand houden. Dus de datrij moest vaccineren, want heeft dat ziek in de datrijpie. En dan de mensen die voornamelijk een druk op de zorg leggen. Dus de man dat zei ziekie eerste, maar de man dat niet ziekie. Dit zal voorkomen dat er zoveel ziekenhuisopnames zijn, of voorkom met de ziekenhuis naar voren. Dit zal de curve omlaag brengen, zal met takkie flattende curve naar een trafasie. Niet naar een mohana, niet naar een lockdown, maar naar een vaccinatie. We kan flatten naar curve toe. Zo, dat is als vaccinatie. Als je op 10% of minder vaccinatie, dan moet je denken. Als we 10.000 mensen tussen 10 en 19 vaccineren, dan kan je nog eens maar Libi weer redden. Als we vaccineren 10.000 sma, tussen 20 en 30, waarschijnlijk nog maar Libi toe. Als je vaccineert 10.000 sma, tussen 30 en 40, ik kan redden nog eens maar. Als na 10.000 sma, tussen 40 en 50, toesma ik kan redden. 10.000 sma tussen 50 en 60. Fosma ik kan redden. Maar als je 10.000 sma tussen 60 en 70, dan neem je sma je reddigba. En als je vaccineert 10.000 sma tussen 70 en 80, dan 22 sma je ready. Je redden. En als je vaccineert de sma boven 80, dan 29 sma ik kan redden als je vaccineert 10.000 sma. Dus om ons vaccineren naar Oroesma voorzien. Dat doen we sabi. En de cijfers zijn berekend, ja. Dan zijn we elkaar leeftijdsspecifiek sterftecijfer ten gevolge van COVID. Dat na een risico zijn je wakker, TD na leeftijdgroep dat, voor dede effi abba siki. Zo. Het ministerie van Volksgezondheid is daarom vooral gefocust op het vaccineren van 60-plussers. De matak we zoeken de 60-plussers. Maar oké, de 60-plusser, nou de kon je niet op straat, is zo makkelijk. Dus we zoeken de boem vast. Dus, if you sap sma, sa op 60-plus, je brada, je oba, je buurvrouw, a vaccineer ba. Je denkt, kan de nou go, kan de nou abba denki, de nou begrijp zijn, de takang a ding, je sma go vaccineer. Aarzel niet. U helpt zo de pandemie onder controle te krijgen. No, digge. Jip desma. Go naar maatschappij. De maatschappij, om de maatschappij weer open te stellen, vaccineer slim. Vaccineer de Oroesma, want dat no ziekie en dat ne kona dat radang.
Als je dus maar zei leiden maar voeren naar Sani naar de Oeruang. Je hebt ding, maak den vaccineer, je hebt den naar je buurt, je hebt den naar PDD, je hebt den in die familie. En in Afrika vaccin, een vaccin boom, hij rokko en hij mix maar tanalibi. De COVID-maatregelen die zijn hetzelfde gebleven. Omdat we weten dat er nog steeds COVID is in de wereld, al is het nu weinig. We zien wekelijks mensen komen uit het buitenland en we zien er ook positieve mensen tussen. En uit het buitenland komen de mutanten die eng zijn. De mutanten die ernstiger verspreiding hebben dan die vorige. De mutanten die mensen eerder ziek maken. Die mutanten die sneller dood tot zijn gevolg hebben. Dus wees je ervan bewust dat het hier al kan zijn. In Suriname hebben we niet de capaciteit om direct te zien of er een mutant is. We moeten bijna een maand wachten. En als die maand voorbij is, dan kunnen er al zoveel dingen zijn gebeurd. Dus wees bewust dat COVID niet voorbij is. En dat COVID betekent een snelle verspreiding van een ziekte die de dood tot gevolgen kan hebben. Dus geniet van Pagua, maar doe het thuis. Om de vaccinatie zo vlot mogelijk te laten verlopen is het belangrijk dat ieder die gevaccineerd wil worden zich eerst registreert via de websites laatjevaccineren.sr of bogsuriname.com. Als de online registratie niet lukt, kan er gebeld worden naar het gratis nummer 178. Vaccineren is behalve tijdens de grote vaccinatiemomenten in het weekend ook door de week mogelijk. Men kan bij verschillende ziekenhuizen, RGD Polis, het Psychiatrisch Centrum Suriname en ook bij BOG terecht. Meer informatie over wanneer er waar er gevaccineerd wordt is te vinden op laatjevaccineren.sr en bogsuriname.com. Het ministerie werkt aan uitbreiding van het aantal vaccinatieposten om de samenleving zoveel mogelijk tegemoet te komen. Er wordt gewerkt met een prioriteitenlijst waarbij de meest kwetsbare personen in onze samenleving het eerst beschermd worden. Zodra de volgende groep aan de beurt is, wordt dit via de verschillende media bekendgemaakt. Namens het ministerie van Volksgezondheid en het team van het COVID-journaal wensen wij u een fijne en gezegende Shupoli toe. Denkt u eraan, ga niet in grote getallen de straat op. Breng je dag rustig thuis door met je gezin. Houden we ons niet aan de regels, is een derde golf zeker niet uitgesloten, zoals epidemioloog Dr. Krishnadat dat zegt, en dan gaat Suriname weer eens op slot. Un tamboom, en we zien elkaar morgen weer bij een nieuwe aflevering. Tot dan!